Voor veel kinderen in de gemeente Venray is het al jarenlang in vast gebruik om de vakantie af te trappen met kindervakantieweer. Het startschot werd maandagochtend gegeven in de bossen bij het Oderpaal. We zijn geopend met de Hazekeutel trio. Die kwamen bij ons openen met hun mascotte. Dus dat was echt een geweldige opening. Daarna heeft Jorianne ons lekker warm gedraaid van Dansschool Jansen. En we beginnen met onze traditionele meerkamp. Dus en deze week is daar het thema zomercarnaval. Start de zomer met een knal met kindervakantiewerk. Zomercarnaval. Ja, hoeveel kinderen doen er mee? Van welke basisscholen? Ja, eigenlijk alle basisscholen doen mee in heel gemeente Venray. Dus dat is wel unicum dat alle scholen meedoen. We zitten ongeveer op 430 geloof ik. En we hebben ongeveer 72 leiding die ons daarmee ondersteunt. En dat was dit jaar een kantje boord. Ja, dat had ik begrepen, want het was maar de vraag of er geen kinderen uitgeloot moesten worden. Ja, we hebben op een gegeven moment een oproep moeten plaatsen omdat wij inderdaad... heel veel, de kinderen was natuurlijk klaar. Toen kregen we de leiding, toen hadden we het rond. En door toch wat afmeldingen van leiding hebben we helaas een noodoproep moeten doen om alles toch nog gevuld te krijgen. Gelukkig zijn er nog heel veel leiding op afgekomen. Een stuk of 6 hadden we echt nog nodig. Ook met hulp van Draailand, met de maatschappelijke stage. Die heeft super werk gericht om bij te springen. Dus ja, goede ondersteuning en samenwerking. Ja, want anders zou het uniek zijn geweest, of uniek, helaas, dat jullie voor de eerste keer kinderen hadden moeten uitloten. Ja, voor mij was dat dan echt de eerste keer. Ik heb wel eerder zo'n kantje boord gehad, maar ik heb het zelf gelukkig nooit hoeven te doen. Maar het is geloof ik 1 keer eerder geweest dat we echt kinderen moesten uitloten. Maar ik hoop dat nooit te hoeven doen. Ja, want dit is een week vol plezier voor de kinderen, toch? Ja, absoluut. En niet alleen voor de kinderen, maar voor de organisatie en de leiding zeker. Dus we keken er erg enorm naar huis uit, ja. Ja, en het hoogtepunt vrijdag, uitstapje. Kun je al iets verraden? Of, Ja, zeker. En voor jullie ga ik het zeker verraden. We gaan naar Klein Zwitserland. We gaan met de bussen van Van der Munnikhof die kant op. Daar kijken we ook altijd naar uit. De kinderen ook altijd. Dat horen we nu ook al wel weer. Dat ze het toch wel spannend vinden waar ze heen gaan. Maar Klein Zwitserland die verwelkomt ons weer vrijdagmiddag of ochtend en in de middag weer terug. Ja, Caro, en tot slot, nieuwe leiding, organisatie is altijd welkom. Ja, zeker. Ja. Leiding is natuurlijk elk jaar weer een oproep. En dat is vaak de jonge jeugd van Venray in de omgeving. Dus dat gaat altijd wel lekker door. Organisatie wordt wel wat moeilijker om te krijgen. Misschien ook onwetendheid. Verwacht dat het heel veel werk is. Dat is het ook zeker, maar het is ook vooral heel gezellig. Dus we zijn zeker op zoek naar nieuwe organisatieleden. Ja, want wat is de uitdaging voor die mensen? De uitdaging van die mensen is voor een schitterend programma neerzetten. En we werken met commissies, dus het is niet dat je voor de hele week aanwezig moet zijn. We proberen natuurlijk wel zoveel mogelijk, maar wij snappen ook wel dat niet iedereen 5 dagen hier aanwezig kunnen zijn. Dus we hebben ook organisatieleden die maar 2 dagen zijn, 3 dagen zijn. Het is heel wisselend, dus eigenlijk is er altijd wel een mouw aan te passen.